Welkom bij Voor de Ommekeer TV. Gesprek over een wereld in verandering. Mijn naam is Paul van Liempt en bij mij in de studio Helmut Hetzel. Hij is buitenlandcommentator uit Duitsland en specialist op het gebied van politiek en economie. Welkom Helmut. Hoe is je Chinees? Maar Chinees, ik heb het bijna vergeten. Ik heb 2 jaar lang in Peking, was ik correspondent, heb ik gewoond en gewerkt. Mijn Chinees is niet meer vloeiend, maar ik kan wel nog een paar woorden zeggen als Ni Hao bijvoorbeeld. Maar mijn dochter Marijke heeft Chinees onder andere gestudeerd, Mandarin, mijn dochter Marijke. En ze was zowel in Peking als ook in Taipei in Taiwan en heeft daar 7 maanden zat ze aan de universiteit en kan tamelijk goed zich uitdrukken in het Mandarin, in het Chinees. Dat is echt heel bijzonder, want dat zijn weinig mensen die dat kunnen. Dat onderdeel beheers je niet, maar je hebt wel veel van China en de Chinese cultuur leren kennen. Volg je China nog steeds op de voet? Nou, absoluut, ik kom ook regelmatig terug in China. Niet alleen in Peking, maar ook in Taipei, in Taiwan. Ik heb ook de International Communication Award van de Republic of China on Taiwan in Taipei ontvangen van de president in Taipei. Maar waarom kreeg je dat? Omdat ik heb een special gemaakt over de bilaterale betrekkingen tussen Taiwan en mainland China, tussen Peking en Taipei. En dat was een special voor die Welt in Duitsland, voor de krant Die Welt. Ongeveer zo 8 of 10 pagina's zijn dat geweest. Ja. En daar vonden ze in Taiwan, wat het vrije China is, Taiwan is het vrije China, tegenover het communistische China, wat een dictatuur is in Peking. En dat vonden ze in Taipei, in Taiwan, vonden ze het zo geweldig. En waar bestond die onderscheiding uit? Hoe zag je eruit? Is ongelooflijk. Zo'n grote, een orden is dat, zo geen lintje, maar dat is puur goud, 22 karat goud, is ongelooflijk. Oh, ja. Als die aan het Colbert aanhangt, dan buig je naar links zo'n beetje. Dat is echt een zwart ding, maar heb ook nog een kleine ook nog. En het gekke eraan is, aan die mooie onderscheiding van Taiwan, er is zo'n bandje aan en dat bandje heeft die Nederlandse kleuren. Kijk. Ja, en het gekke is, als ik bijvoorbeeld bij de Wienerwald ben van de Oostenrijkers in Nederland, het is altijd in Noordwijk aan zee, en er is ordenszwang, heet het in Duits. Moet je also die onderscheiding, een lintje in Nederlands gezegd, als je een onderscheiding hebt, moet je die dragen. En dan heb ik altijd die International Communication Award, heb ik hier hangen met die Nederlandse kleurenbandje. En alle Nederlanders vragen altijd, wat is dat voor een onderscheiding? Nou ja, goed, ik dacht even dat je die hoed erbij cadeau hebt gekregen, maar dat heeft er niets mee te maken. Dat heeft niks ermee te maken. Ik heb een klein bestuurtje, heb een klein ongelukje gehad. Dan is dat nu weggewerkt. Dat is ook mijn lievelingshoed. Nee, maar het is niet zo. Ze zet hem nooit meer af. Eigenlijk niet. Een echte Stetson is dat. Een echte Stetson-hoed. American style, ja. Als je China op de voet volgt, dan zie je ook wat er gebeurt met de leider, Xi. Die alle macht naar zich toe trekt. Wat vind je daarvan? Hij is nu president voor het leven. Zeker. Hij is de machtigste man ever. Ja. Hij heeft alle drie belangrijkste functies. Hij is president, hij is de voorzitter van de militaire commissie. Also, dus hij is de chef, het hoofd van het militair. En hij is nog secretaris-generaal van de communistische partij. Alle 3 functies in 1 persoon. Ja. Hij is zeker zo machtig als Mao Zedong. En misschien is hij nog machtiger als Mao Zedong. Wat vind je daarvan? Vind ik heel gevaarlijk, heel erg gevaarlijk. Omdat hij is nog nu ook president op levenstijd. Je kan hem niet meer afzetten. Tot hij sterft kan hij president blijven in feite. Nee. En die oppositie die in China was, die maakt hij ook step by step. Also maakt hij die monddood. Hij laat ze allemaal in de gevangenis sturen, de dissidenten die tegen het regime zijn. Het is heel erg gevaarlijk. Er is geen tegenwicht meer, want er was natuurlijk wel een comité met veel mensen, Chinezen die vaak in het buitenland hebben gezeten, terugkeren, weten wat er in de wereld speelt en die wil degelijk aan de president ook kritiek voorleggen. En de president deed er wel eens wat mee, maar nu doet hij er helemaal niets mee. Nee, hij voert de druk op de bevolking helemaal op en ook de pers weer. De pers is sowieso altijd van de staat geweest, gewoon het sprachrohr, dus het propagandaorgaan van de staat is de ganze media in China. Is natuurlijk geen vrije pers is er. En ik weet niet, ik denk iets van 50 of 60.000 Chinezen zijn bezig als sensoren in het land. Ja. En ze proberen het onmogelijke mogelijk te maken. Het lukt toch gedeeltelijk. Namelijk, zij willen het internet censureren. Ja. Dat doen ze ook. Ja. Ik kan u
ik kan jullie een heel mooie anekdote vertellen. De laatste keer, als ik in Peking was, zat ik in een 5-sterren-hotel. Ja. En daar heb je natuurlijk ook die internationale televisie omroepen, die omroepen enzovoort. Ik heb de Duitse gekeken, maar de Engelstalige Deutsche Welle heet die, de Duitse Welle. Ja. Also das Duitsstalige CNN. Duitsstalige CNN. Nou, ik keek daar, er kwam een bericht over China. Een heel kritische bericht. En het heeft niet lang geduurd, ongeveer een minuut. Boom, was de televisie zwart. Was die zwart. Ja. Hebben die sensoren weer toegeslagen. Dus we mogen met Facebook eigenlijk in onze handen knijpen? Zo ongeveer, ja. Ja, nou ja. China die censuur is bijna totaal. Maar weet je wat gek is aan de andere kant? Ik heb een boek gelezen van Peter Ho, China-deskundige, ken je misschien ook. Die vloeiend Nederlands en Chinees spreekt. Beide landen als een broekzak kent. En die zegt, dat is een belangrijke ontwikkeling in China geweest. Namelijk, daar heeft hij een boek over geschreven. Het kadaster is daar eindelijk op orde. En dat betekent dat het eigendomsrecht is teruggekeerd. Dus je zou bijna zeggen, mensen hebben ook weer wat rechten, hele belangrijke rechten zelfs teruggekregen. Je kunt niet meer zoals in het verleden willekeurig uit je woning gezet worden. Nou ja, dat is niet helemaal juist. Dat ben ik niet met hem eens. Ik heb gezien en gehoord van mijn Chinese vrienden, als de staat weer een nieuwe autobaan bouwt, een grote weg bouwt en die huizen die daar tussen staan, die moeten allemaal weg. Of ze nu eigenaren zijn van die huizen of niet. Of die nu kadastraal eigenaren zijn. Ja, maar als de staat zegt, die worden gewoon onteigend. Zeker, maar omdat je kadastraal eigenaar bent, krijg je er in ieder geval nog wat voor terug. En moet de staat iets voor je terug doen. In het verleden was het gewoon wegwezen. Ja, dat is waar. Maar dat vind je maar een kleine... Dat is heel klein, maar als de staat in China iets wil, dan gebeurt het. Als de staat of de communistische partij, moet ik zeggen, de communistische partij iets wil, dan gebeurt het. Nou, dat is heel anders dan in Europa. We zien ondertussen dat Europa flink aan het verzwakken is. En niemand wil hier zo'n sterke leider, maar wel een ander soort leider. We spreken ook, kunnen we hier zien, gewoon bij ons op de zender, voor de ommekeer Rob de Wijk. Ja. En Rob de Wijk die zegt, het is heel belangrijk dat er een nieuw leiderschap ontwikkeld wordt. Een nieuw leiderschap à la Macron. Iemand met een soort charme die zorgt dat we een bepaalde richting opgaan die een echte visie neerlegt. Dat ontbreekt het verder aan in Europa. Heeft u daar gelijk in? Nou ja, visie die ontbreekt natuurlijk. Ja. En ik denk dat je niet alleen een nieuwe manier van leiderschap nodig hebt, een moderne manier van leiderschap, maar misschien ook zo oude zwaargewicht, ik zeg maar 2, zoals Willy Brandt en Helmut Kohl, om maar 2 Duitsers te noemen. Ja. De een van de Socialdemocraten en de andere van de Christendemocraten. Ja. Die hadden visie. En die hadden ook... Maar Merkel niet? Merkel heeft geen echte visie, vind ik. Merkel vind ik eigenlijk geen leidster met een visie. Nee. Ze is wat is ze dan? Meer technocratisch? Technocratisch en een pure machtspoliticus. Dus op macht uit, heb je nu ook gezien bij de verkiezingen. Ja. Ze kostet wat het kost. Zij wilde maar één ding, ik wil herverkozen worden. Natuurlijk, maar je zou kunnen zeggen macht en moraliteit, die er bij de anderen dan misschien meer omarmden, meer naar buiten brachten. Dat zijn natuurlijk 2 kanten van dezelfde medaille. Ja, dat klopt, maar je moet natuurlijk zien, als het puntje bij paaltje komt, dan kiezen politici altijd voor de macht en niet voor de moraal. Ja, maar dat geldt toch ook voor Willy Brandt, dat geldt toch ook voor Helmut Kohl? Ja, maar wij de Ruud Lubbers. Maar ze hadden wel visie. Kijk, als Willy Brandt op zijn knieën ging in Warschau voor de offers voor de Tweede Wereldoorlog en voor de jodendeportaties en vernietiging van de joden in de concentratiekampen. Hij is echt de knieval, also dat is historisch, zo'n symbool van een Duitse kanselier, dat was geweldig. Of Helmut Kohl, als hij met Mitterrand in Bordeaux stand aan de graven van de Eerste Wereldoorlog, hand in hand. Ja, het was geweldig. Ik krijg nu nog kippenvel van als ik daarover spreek. Ja. Nee, dat is inderdaad waar. Ja. Maar dat betekent, ik val me toch tegen misschien wel, dat je zo over Merkel praat. Want verder, natuurlijk, de discussie gaat wel over, is haar houdbaarheidsdatum verstreken? Dat is een andere, maar je vindt haar sowieso niet een belangrijke bindende leider. Nee, vind ik niet meer. In het begin was ik eigenlijk pro-Merkel. Maar mijn mening over Merkel heeft zich 180 graden gewijzigd. Waarom is mijn mening anders geworden over mevrouw Merkel? Dus ze heeft kardinale, hele grote fouten gedaan. En de grootste fout was natuurlijk die vluchtelingskwestie nu, die migratieproblematiek. Dat ze ongeveer 1,5 miljoen mensen naar Duitsland heeft laten komen. En dan wat nog daarbij komt, dat ze natuurlijk andere landen in de Europese Unie onder druk wil zetten, zoals de Hongaren, de Polen, de Slowaken, de Tsjechen.
jullie moeten ook vluchtelingen opnemen. Maar dat is toch hun soevereine beslissing. Dan kan nog een Duitse kanselier niet zeggen, dat is, jullie moeten dat doen. Dat is de Duitse hegemonie, vind ik. Dat moet je niet doen met onze verleden. Toch werd ze in het begin geprezen vanwege deze opmerking. Omdat er werd gezegd, ja, ze heeft, dat is haar sociale antenne. Natuurlijk vanwege de DDR-achtergrond. Ze is een domineesdochter, Paul. En een domineesdochter. Ze is een domineesdochter. Een domineesdochter. Maar ze is helemaal onrealistisch. Ja. Ik heb laatst in de eerste Duitse televisie, ARD, de eerste Duitse, zoals in Nederland NOS 1. Ja, kom op, zeg. Je weet wat de ARD is? ARD, ja, oké. Nou ja. ZDF, zweites deutsches Fernsehen. Ja, also erstes deutsches Fernsehen, das erste. West-Deutsche Rundfunk, ja, ja, genau. Noord-Deutsche Rundfunk. Maar ik heb een uitzending gezien over, also zo'n analyse over vluchtelingen. Ja. Er is één geval geportretteerd, die moet ik even uitleggen. Ja, het volgende gebeurt. Een Syrische man is het gelukt naar Duitsland te vluchten. Hij heeft in Duitsland asiel gekregen. Hij had in Syrië 1, 2, 3, 4 vrouwen met 23 kinderen. Ja. En is het ook nog gelukt, die 4 vrouwen en die 23 kinderen naar Duitsland te halen. Hij heeft hier van de Duitse staat een groot huis gekregen en nu krijgt hij per maand 31.000 euro. Oh, dat is stevig, ja. Ja. En dan de schandaal is, en dat is mijn kritiek aan mevrouw Merkel. Die leeft in Saus und Braus, die heeft een goede leven in Duitsland met zijn 23 kinderen en zijn 4 vrouwen. Wat ook tegen de Duitse wet is, omdat polygamie in Duitsland verboden is. Maar in Berlijn, in Hamburg, in München zijn de Duitse rentenieren, als de rentner, die pensionados, ja, die lopen door de straten en moeten plastic flessen verzamelen, omdat ze van hun AOW niet kunnen rondkomen. Ja. Ze kregen een AOW van 700, 800 euro per maand. Dan moeten ze 500 of 600 euro huur van betalen. En blijven nog 200 of 300 euro over. Dit is niet goed te praten, maar dit is geen incident. Je denkt dat dit structureler is dan alleen maar dit ene geval. Dat is structureel. Omdat die vluchtelingen die kregen van de Duitse staat, kregen ze zoveel geld. En die oude mensen in Duitsland die 40 jaar voor ons land gewerkt hebben en die Duitsland weer hebben opgebouwd, die Bondsrepubliek Duitsland weer opgebouwd. Zij leven nu, dit is een woord voor, in de aldersarmoede. Ja. Aldersarmoede. Ja. Die zijn bettelarm. Ze hebben niet voldoende te eten. Daarvoor zijn ook die tafels opgericht in Duitsland. Elke stad heeft tafels waar die oude mensen naartoe moeten, omdat ze niet meer voldoende voedsel kunnen kopen. Ja, dat is niet schandalig. Dat in Duitsland gebeurt. Maar in Duitsland heeft te maken met dat in andere Europese landen, andere westerse landen ook gebeurt. Dit gebeurt en je ziet de middenklasse afkoven. Precies, maar dat is ook de schuld van mevrouw Merkel. Als je kijkt de statistiek. Als mevrouw Merkel kanselier is geworden, nu is het maar 12 jaar geleden, ja, daar hadden we misschien in een paar tientallen steden hadden we zo tafels waar je voedsel gratis kan krijgen. Nu hebben we bijna overal in Duitsland die tafels en tienduizenden van oude mensen moeten daarheen, Duitsers, en moeten zich daar voedselpakketten afhalen, omdat ze niet meer kunnen inkopen in een supermarkt. Een schandaal is dat. Maar je denkt dat zonder Merkel dat dit beter was gegaan? Ik denk het wel, ja. Wat hadden we dan? Wat had je dan gezien? Wie had dan na de laatste verkiezingen, wie had dan de macht kunnen grijpen in Duitsland? Nieuwe verkiezingen uitschrijven? Nee, nieuwe verkiezingen was natuurlijk je optie. Was één van de 3 opties. Ja. Oké, optie nummer 1 was Jamaika. Samen met de Liberalen en de Groenen. Dat was die zogenoemde Jamaika-coalitie. Ja. Maar die is misgegaan, omdat die Liberalen hebben gezegd, oké, tot hier en niet verder. Dat zeggen, dat wilde Merkel ook als eerste, maar dat ging niet door. Maar de liberalen willen dat niet. Had jij graag gezien? Had ik graag gezien. Ja. Omdat als de liberalen weer in de regering hadden gezeten in Duitsland, hadden we ook een ander economisch beleid gekregen. Maar ze moesten zoveel water bij de wijn door, de liberalen, dat ze gezegd hebben, nee, dat is helemaal geen wijn meer, dat is water puur. Ja. Dat doen we niet mee. Nee. Beter niet regeren als slecht regeren, zei de voorzitter, meneer Lindner van de Duitse Liberalen FDP. Ja. En daar heeft hij gewoon gelijk in. Ja, maar dat betekent dus dat die 2 andere opties ook nog waren. En uiteindelijk is de laatste het geworden. En dat betekent dus dat Merkel geen andere kant op kon, of wel? Ja, maar een cruciale rol bij die hele formatie van de Duitse regering, die trouwens zo lang geduurd heeft als nog nooit van tevoren, namelijk 4,5 maanden. Nederland was 7 maanden, zo ver zijn we nog niet. België gaat nog verder. Ja. Maar 4,5 maanden was heel lang voor Duitse begrippen. Maar een cruciale rol in die formatie heeft de Bondspresident gespeeld. Ja.
ja, Steinmeier. Ja. Bondspresident van Duitsland, die heeft druk uitgeoefend op de Sociaaldemocraten. Ja. En heeft ze zo onder druk gezet dat ze weer in de grote coalitie mee moeten doen. Ja. En dat was natuurlijk, daar heeft die Sociaaldemocraten in een diepe existentiële crisis gestort. Ja, Schulz, de voorzitter, moest aftreden en zo. En nu Gabriel moest aftreden. Allemaal die oude prominente Sociaaldemocraten hebben alle hun baan kwijtgeraakt. Maar nu zitten ze wel weer in de coalitie. Desondanks dat ze gezegd hebben, no way, we doen niet meer mee. Nee. En nu, maar nu zeggen anderen weer, ja, maar ze hebben daar het land mee gered, want er moest iets gebeuren, nieuwe verkiezingen, dat was echt nog erger geweest. Dus die Sociaaldemocraten konden geen kant meer op en die hebben ze dan toch nog een goede daad mee verricht. Maar dat vind jij niet? Ik denk wel dat het misschien van twee kwaden, het was een dilemma. Het was een dilemma. Ik denk nieuwe verkiezingen zouden nog een grotere ramp zijn geweest voor Duitsland. Omdat bij nieuwe verkiezingen zou die AfD, die Alternatieve voor Duitsland, die rechtsextreme partij, bij nieuwe verkiezingen zou die AfD heel groot geworden zijn, vrees ik. Maar wat is heel groot? Nou, ze hebben nu 92 zetels van 704 in onze Tweede Kamer, in ons parlement. Dus ze zijn al op twee na grootste partij. Nou, CDU, SPD... Richting de 10%. Maar wat is de potentie, denk jij, van deze partij? Ik denk dat ze een potentie hebben van zeker 20%. Zeker 20%. En moet ik nog iets zeggen, dit is nog een kritiekpunt die ik heb aan mevrouw Merkel. Zonder mevrouw Merkel geen AfD. Omdat mevrouw Merkel heeft eigenlijk die AfD gecreëerd, heeft sie geschapen. Waarom? Omdat sie is politiek helemaal naar het linker midden opgeschoven en heeft die rechterkant helemaal leeggelaten. Franz Josef Strauß, vroegere minister-president van Bayern, CSU van Bayern, heeft gezegd: wij moeten altijd oppassen dat rechts van ons geen extreme partij mag ontstaan. Ja. Dat heeft Merkel niet meer beseft. En nu hebben we de AfD. Ze heeft ook Seehofer nu een belangrijke ministerpositie gegeven, dus CSU. Dus... Ja, binnenlandse zaken heeft Seehofer. Binnenlandse zaken. Dat is wel goed, is die machtig. Maar ik denk, mevrouw Merkel, de kanselier, kreeg nog meer druk en nog meer kritiek, niet van Seehofer, maar van de nieuwe minister-president in Bayern, Markus Söder. Hij is een hardliner. Ja. En hij is nu minister-president in Bayern. En Seehofer heeft dat opgegeven, die positie. Hij is een hardliner en hij is het type Franz Josef Strauß. Een type Franz Josef Strauß, een nieuwe, moderne Franz Josef Strauß. Hij is echt een intellectueel en hij is een Frank zoals ik. Ik kom uit Franken, ja. Dat is het noordelijke deel van Bayern. Is dus, ja. Oh, dat scheelt, ja. Dat scheelt een band. Is een landgenoot van mij. Ja. Hij komt uit Fürth, ik kom uit Würzburg. En Markus Söder is een hardliner en hij spreekt ook klare taal. Ja. En hij probeert nu, zeg maar, die kiezers die allemaal weg zijn gelopen van de CSU of CDU naar de AfD, die kiezen weer terug te halen. Ja. Dat is zijn strategie. En ik weet niet of het hem lukt. Ik hoop dat het hem lukt. Omdat die AfD, als hij nog groter wordt, is nu rampzalig voor Duitsland. We kijken zo naar Duitsland, omdat de positie van Duitsland in Europa natuurlijk, en daarmee wellicht in de hele wereld cruciaal is. Ik heb een citaatje. Opinieonderzoek uit diezelfde ARD van jou, zeer serieus te nemen. Duitsland vindt Poetins Rusland betrouwbaarder dan het Amerika van Trump. Dat is dus onder mevrouw Merkel, de Duitse kiezer van nu, vindt Poetin betrouwbaarder dan Trump. En dat betekent dat het gevaar dreigt van de wending naar het oosten. En dat weten we als geopolitieke lessen. Duitsland mag geen zondeweg instaan. Dat is, begint dat eraan te komen? Ben ik met die eens, Paul. Geen zondeweg moeten we nooit meer doen, Duitsland. Moeten we nooit meer willen. Maar ik denk dat mevrouw Merkel, die heeft ook een persoonlijk probleem met Poetin. Desondanks, zij spreekt vloeiend Russisch, Poetin spreekt vloeiend Duits. Dus ze hebben helemaal geen communicatieprobleem. Ze kunnen alle twee talen, alle twee vloeiend. Ze kunnen heel goed met elkaar communiceren. Maar Merkel is ook tegenover Poetin, gaat ze een harde lijn gaat ze varen. Namelijk, als Poetin de Krim heeft geannexeerd en die sancties aangekomen, was mevrouw Merkel diegene die zei, we moeten er keihard tegenaan. Ja. Oké. En die twee kunnen ook niet samen door één deur, Poetin en Merkel. Nee. Dat is heel slim. Maar met Trump ook niet.
president Trump bedoelt in dit geval nu heel erg. Heel erg. Ja. Sorry, niet slim. Nee, slim in Duits. Erg ja, dat was maar een lapsus lingue van Nederland. Sorry. Ja, maar misschien gaat dat met Poetin en Merkel toch ook af en toe zo dan, hè? Ook wel eens de talen vloeiend spreken. Ja, precies. Ja, zou kunnen, ja. Maar in ieder geval is het zo dat mevrouw Merkel en president Trump van Amerika, die kunnen ook niet communiceren. Nee. Trump, als zij op haar eerste visite was in het Witte Huis in Washington, Trump heeft er geen hand gegeven. Ja. Ja. Dat zegt veel. Ja, zeker. Dat zegt veel. Ja. Ik denk, wauw, wat is daar aan de hand? Ja. En alle camera's hebben het geregistreerd natuurlijk. Ja. Nee, dat is waar. Maar dat betekent dat dus inderdaad, wat ik zeg, het grote ARD-onderzoek nogmaals heel serieus te nemen. Duitsland vindt Poetin betrouwbaarder dan Amerika. En je wil dus, jij ook, en misschien de hele wereldgemeenschap wel, dat de westerse wereldgemeenschap, dat Duitsland zich onverkort, letterlijk onverkort blijft binden aan het Westen. Laat Merkel dat nu een beetje glippen? Nou ja, de vraag is natuurlijk, kijk, we zijn natuurlijk... Dat is de vraag. Ja, ik stel me zelf nu die vraag. De vraag stel je eigen vraag. Oké. Ik vraag me nu af, bijvoorbeeld, wat Poetin doet. Hij stelt natuurlijk de westelijke alliantie, de discussie namelijk. Oké, we zijn nog steeds lid van de NAVO natuurlijk, maar die politiek van Trump, America First, is natuurlijk helemaal op American Isolation, Splendid Isolation. Geen liberale wereldorde. Precies, geen multilarisme meer. Ja, en kijk, en de Russen zijn natuurlijk op ons continent. Moskou ligt nog geografisch gezien in Europa. Ja, en traditioneel hebben de Duitsers, desondanks de vreselijke Tweede Wereldoorlog, de Duitsers hebben altijd hele goede betrekkingen gehad met Rusland. Altijd. Dat is onze traditie. En desondanks dat de geschiedenis zo vreselijk is tussen onze twee landen, maar onze relatie met Rusland was altijd top, eigenlijk. Maar nu is het een beetje verstoord en verbroken, maar het ligt ook aan de relatie Merkel-Poetin. En die relatie met de Amerikanen is natuurlijk ook verstoord en niet verbroken, maar verstoord. En ondertussen Duitsland zwakker dan ooit, zou je bijna kunnen zeggen. Althans, als je naar de laatste 40 jaar ongeveer kijkt. Want Frankrijk wordt sterker, neemt het voortouw. Duitsland kijkt toch, historisch gezien, altijd op naar de Fransen. Neemt Macron nu echt al het voortouw in Europa? Maar hij wil het graag. Maar doet hij het ook? Hij doet het ook met zijn voorstellen over Europa. Daar heeft hij toch die voorstellen al gedaan. Hij wil de Europese minister van Financiën bijvoorbeeld, om maar één voorstel van hem te noemen. Hij wil die eurozone helemaal zo dicht bij elkaar knopen en zo dicht bij elkaar brengen dat wij, de rijke landen in het noorden, zo de Duitsers, de Nederlanders, de Finnen en zo verder, dat wij natuurlijk de schulden van de zuidelijke landen moeten betalen. Dus de zogenaamde transferunie. Dat wil hij. Maar dat kan natuurlijk niet, omdat dat gaat tegen alle contracten in. De stabiliteitspact bijvoorbeeld. Dat kan niet. En daarom heeft bijvoorbeeld Nederland onder leiding van Mark Rutte de zogenoemde groep van 8 gevormd in de Europese Unie, in de eurozone. Die 8 landen die willen nu een tegengewicht bouwen in de Europese Unie tegen die Frans-Duitse as. Zeker. Dat vind ik heel spannend wat er gebeurt op dit moment. Maar uiteindelijk denk jij, als je, zover kun je denk ik vooruitkijken, de komende 2-3 jaar, als je de ontwikkeling een beetje volgt, gaat Frankrijk de leiding nemen en houden. En zakt Duitsland een beetje terug? Want deze regering kan zich nooit heel sterk opstellen. Is dat wat er gaat gebeuren of toch niet? Ik denk dat Macron op dit moment in een hele sterke positie is. En dat zijn positie kan alleen maar sterker worden, omdat de positie van mevrouw Merkel is verzwakt door die lange onderhandelingen, die grote coalitie nu. En ik denk ook, als het mijn analyse, mijn inschatting, mevrouw Merkel en nu die grote coalitie in Duitsland, die zitten de rit niet uit. Ik denk dat misschien na 2-3 jaar is het over. Dan is het over met deze regering en dus ook met Merkel. En met Merkel. En dan neemt het nieuwe Frans Jozef Strauss neemt het over. Söder. Nou, zover is het nog niet, maar ja, goed, zou kunnen dat Söder. Mag ik toch even Merkel citeren? Want zij zei dus na die ontmoeting met Trump, toen zei ze, de tijd dat we ons op anderen konden verlaten, de tijden dat we ons op anderen konden verlaten zijn voorbij. Wij Europeanen moeten ons lot, onze toekomst weer in eigen hand nemen. Dat is nogal eens een ommekeer. Als we dat woord toch mogen gebruiken hier bij ons. Hè, voor de ommekeer. Het is echt een ommekeer, ja. Maar dat is echt een ommekeer. Echt een ommekeer, ja. Maar is dat een gevaarlijke ommekeer? Ik denk, nee, het is niet gevaarlijk, het is een noodzakelijke ommekeer. Dat de Europeanen het lot in eigen hand nemen, los van Amerika?
Niet los van Amerika, nee. Dat bedoelde zij hiermee te zeggen. We moeten gewoon een eigen Europees buitenlands beleid en een Europees defensiebeleid ontwikkelen. Een Europese leger. We hebben natuurlijk al bilateraal met Nederland werken we heel goed samen. Nederland heeft nu op dit moment over veel Duitse, van de marine, zelfs een commando over Duitse marineschepen, weet je wel. Tussen Nederland en Duitsland loopt het heel goed. Maar het moet natuurlijk dan lopen tussen andere Europese landen, ook met de Fransen moet een gezamenlijk leger komen. Ja, dat is heel belangrijk. Tussen Nederland en Duitsland, we hebben het voortouw genomen. Maar de kans dat dat gebeurt is natuurlijk theoretisch. Dat is een tekentafelmodel, dat gaat in de praktijk niet gebeuren. Maar Merkel zelf, dat heeft een Duitse president lang niet gedaan. Hè? Ja. Door te zeggen, wij Europeanen moeten ons lot, onze toekomst in eigen hand nemen. Dus los van de Amerikanen. En jij vindt het ook niet gevaarlijk. Als je kijkt hoe China zich ontwikkelt. Als je kijkt hoe Rusland zich aan het uitbreiden is. Maar ik denk dat het niet zo ver komt. Dat is overdreven. Ze heeft het toegespitst. Nog een keer, we zijn lid van de NAVO. En de Amerikanen zijn ook nog lid van de NAVO. Ja, maar hoe dan? Trump, waar iedereen bij was, alle camera's stonden erop gericht. Een belangrijk moment. Hij zet voet op Europese bodem. En Trump spreekt daar alle regeringsleiders toe alsof het schoolkinderen zijn. En zegt, jullie moeten meer meebetalen aan de NAVO. Anders nemen jullie dit spel niet serieus. 2% van het goede binnenlands product. Maar gaat dat dan gebeuren? Is dat een soort, want je zou kunnen zeggen, dat is dan bijna een vereiste om serieus mee te mogen doen. Maar ik denk wat Merkel bedoeld is, wij kunnen niet meer ermee rekenen dat de Amerikanen voor ons oorlog gaan voeren. Ja. We hebben ons altijd verdedigd en hebben ons bevrijd ook. Samen met de Russen hebben de nazi's verslaan, gelukkig maar. En hebben ons bevrijd allemaal, hebben Europa bevrijd en hebben ons met de Marshallplan weer opgebouwd. Alles dank de Amerikanen. Ja. En ze zijn echt onze beste vrienden geweest. Ja. Maar nu onder Trump is het zo aan het veranderen. Maar Trump die is niet als Xi in China president op levenstijd. Hij moet naar 2 ambtstermijnen, uiterlijk naar 2 ambtstermijnen moet hij gaan. Ja, maar heb je het idee dat hij toch in stel dat hij 2 ambtstermijnen heeft, meer voor elkaar krijgt dan bijna iedereen gedacht had? Iedereen had het over de checks and balances. En daardoor zal Trump geen gekke dingen gaan doen. Maar dat weet je niet. Misschien dreigt er wel een kernoorlog. Op dit moment doet hij heel gekke dingen, of hij dreigt met gekke dingen. Heel lang. Ja, hij wil gewoon raketten afvuren op Syrië. En de Russen zeggen ook, we gaan onze afweersystemen testen of we die Amerikaanse raketten kunnen neerhalen. Een heel zynisch spelletje van 2 machos. Macho Trump tegen macho Putin. Ja, en Trump, also ik zeg maar heel cynisch nu, Trump denkt misschien ook, hij heeft 2 motieven. Ten eerste wil hij van die binnenlandse problemen aflenken van die prostituee-affaire en van die hele FBI-affaire die daar speelt, waar zijn advocaat is, nu in een scheeflicht is gekomen. Ja. Daar wil hij van aflenken. En nummer 2, denk ik, misschien zeggen die militairs ook, de Amerikaanse militairs tegen hun president, we moeten die nieuwe raketten testen, hoe goed ze zijn, hoe slim ze zijn. Hij heeft ook een Twitter gestuurd, die zijn slim. Ja, en Poetin denkt, ik moet mijn afweersysteem aan testen of ik ze echt kan neerschieten. Ja. Zo zynisch spelen ze zo een spelletje om die wapensystemen uit te proberen, hoe ze werken. Ja. Dat zou kunnen. Boven de hoofden van de Syriër. Ja. Dat is heel cynisch, maar dat zou me niet verbazen als die gedachten spelen bij hun. Ja, nee, dat zou echt letterlijk het einde voor de ommekeer zijn. Ja. Goed, ik dank je voor dit gesprek. Helmut Hetzel, dank je wel. Graag gedaan, Paul.